Mijn naam is Efrem, ik ben 25 jaar oud. Ik ben opgegroeid in een normaal gezin. Ik ben opgegroeid in een huis waarin wij nooit iets tekort zijn gekomen. En eigenlijk was mijn leven goed tot op een bepaald punt. Ik bereikte een punt in mijn leven waarin ik gebroken was, waarin ik zelfs lichte tekenen zag in mijn leven van depressie, omdat ik geen oplossing meer zag voor alle problemen die ik meemaakte. Ik was een persoon die aan het studeren was, ik was aan het bouwen aan mijn toekomst, maar op een bepaald moment ging mijn studie fout. Ik behaalde een jaar niet en toen ik dat jaar niet behaalde, moest ik me inschrijven voor een nieuwe studie. Ik was daar te laat voor en ik belandde eigenlijk zonder school. Ik begon te werken omdat ik mijn tijd moest invullen. En omdat ik begon te werken, begon ik eigenlijk mijn toekomst te vertragen, om het zo te zeggen. En ik begon te werken, maar ik had geen droom meer, geen doel meer. Ik wist niet wat ik met mijn leven wilde doen. En omdat ik op een bepaald moment geen toekomst meer zag, begon ik alles te doen om tenminste plezier te hebben. Ik had veel vragen over het leven. Ik had heel veel vraagtekens over het leven. Ik vroeg mij af waarom ik leefde. Waarom was ik hier in Nederland? Wat was de reden van mijn bestaan? Bestond er wel een oplossing voor mij? En vanwege al deze vraagtekens die ik had, begon ik alles te doen om mijzelf gelukkig te maken. Dus ik begon uit te gaan. Ik begon te drinken, te roken. Ik werd verslaafd aan sigaretten. Ik begon te blowen. Ik begon naar de coffeeshops te gaan. Ik werd een persoon die, omdat ik geen hoop meer zag vanwege alles dat ik meemaakte, vanwege alles dat ik voelde, ging ik maar doen alsof ik gelukkig was. En dit ging zelfs zo ver dat ik bereid was om in de criminaliteit te gaan. Ik begon te stelen, mensen te bedriegen. Ik begon alles te doen om de pijn die ik voelde, om de eenzaamheid die ik voelde, de leegte die eigenlijk binnenin mij was, om het te verbergen. Want zodra ik eigenlijk weer alleen was, voelde ik me weer down, voelde ik me negatief, liep ik weer rond met gedachten, waarom leef ik, waarom besta ik? Maar als ik met vrienden was, als ik met mensen rondom mij was, dan deed ik alles om dit te verbergen, om dit niet te tonen. En ik leefde eigenlijk van weekend naar weekend. Mijn leven was drinken, mijn leven was roken, mijn leven was casino, mijn leven was feesten. Ik voelde mij zo alleen en ik voelde mij zo teleurgesteld in het leven dat ik alles deed om gelukkig te zijn. Ik wilde alleen nog maar geld hebben. Ik dacht, nee, als ik geld heb, zou ik gelukkig zijn. Dan heb ik alles wat ik nodig heb. En ik belandde echt dieper en dieper in de criminaliteit. Vanwege alle criminele activiteiten die ik deed, belandde ik zelfs in de gevangenis. Ik ging voor ruim 3 maanden naar de cel, afgesloten van alles, afgesloten van iedereen. Je had niks meer om zelf te beslissen. En daar zag ik in waar ik mijn leven eigenlijk naartoe aan het brengen was. Daar zag ik in hoeveel fouten ik eigenlijk heb gemaakt, hoeveel verkeerde keuzes ik had gemaakt. En daar begon ik echt te zien van, is dit echt het leven dat ik wil? Is dit echt de toekomst die ik wil? Ik zat daar met heel veel volwassenen. Ik werd al bij de volwassen afdeling geplaatst. Dat bracht nog meer druk op mij, nog meer zwaarte op mij. Omdat je kwam uit een normaal leven, om het zo te zeggen, ineens tussen volwassenen daar die volgens jou erger zijn zelf dan jij. En je voelt je dan ineens heel klein in zo'n andere wereld. Maar daar begon ik echt te beseffen van, is dit echt het leven wat ik wil? En ondanks dat ik daar door een moeilijke tijd ging, door een moeilijke periode ging. Mijn ouders die kwamen mij wel bezoeken, maar het was heel moeilijk. Familieleden, broer, zus, ze kwamen daar langs. Maar het deed hun heel veel pijn en dit deed ook aan mij pijn. En ondanks dat ik nog steeds niet wist wat ik echt met mijn leven wilde, wist ik al één ding van, dit kan niet zo verder gaan. Dit is niet het leven dat ik wil leiden. En ik was heel erg bang zelf om over straat te gaan vanwege alle problemen die ik had veroorzaakt daarvoor. En ik wilde gewoon veranderen van leven. Ik zag dat
de feesten mij niet hadden geholpen. Ik zag dat de vrienden mij niet konden helpen. Ik zag dat het geld mij niet kon helpen. En het kwam zelfs op een punt dat zelfs de mensen rondom mij heen konden niets voor mij doen. Ik moest iets doen en ik dacht op dat moment, nee, ik moet iets doen in mijn leven. Want op deze manier zou ik nooit gelukkig worden. En ik was nog jong in die tijd. En ik dacht, dit hoort niet bij mijn leeftijd. De dingen die ik had meegemaakt, de dingen die ik had gezien tot en met dat moment, behoorden niet aan iemand die nog zo jong was. En ik besloot om van leven te gaan veranderen. Ik wist niet waar ik moest beginnen, ik wist niet wat ik moest doen. Maar op een bepaald moment kwam er iemand die ik eigenlijk al heel lang kende. Maar de persoon deed aan mij een uitnodiging om naar het UKGR-centrum te komen. De persoon zei tegen mij, er bestaat een oplossing voor jou, er is nog een uitweg. En deze woorden brachten in mij eigenlijk een klein beetje hoop, omdat ik had de hoop al opgegeven. Ik zag mijzelf niet meer gelukkig worden in de toekomst. En toen de persoon dat tegen mij zei, besloot ik het om een kans te geven. En ik ben naar het UKGR-centrum gegaan. Ik kwam daar binnen met al mijn trauma's, met al mijn complexen, met al mijn onzekerheden, zwakheden. Ik kwam met al mijn angsten en eigenlijk kwam ik zonder perspectief van het leven. Maar toen ik naar de UKGR kwam, kreeg ik hele andere woorden te horen. Ik kreeg woorden die mij bemoedigden, die mij motiveerden, die ik eigenlijk nergens of nooit van iemand heb kunnen horen. En die kreeg ik te horen. Ik hoorde daar één ding en dat was: jouw leven kan veranderen. En toen ik dat hoorde, heb ik dat gegrepen met beide handen, kan ik zeggen. En begon ik te werken om mijn leven te veranderen. Ik begon de diensten bij te wonen. Ik begon te komen op zondag in de ochtend naar de kerk. Alles dat ik daar hoorde leek op mijn leven te slaan. Elk voorbeeld dat de pastor gaf leek over mijn leven te gaan. En ik zei, dit is voor mij. Dit is de juiste plaats waar ik mijn leven kan veranderen. En ik begon te doen wat ik daar leerde. Ik begon in een hele korte tijd begon ik de verslavingen te overwinnen, de gevoelens van depressie te overwinnen, de onzekerheid te overwinnen. In een hele korte tijd begon ik mijn manier van denken te veranderen. En ik begon gelukkiger te worden, beetje bij beetje. Het was niet in een dag of in één dienst, maar week bij week begon ik steeds meer te veranderen en begon ik in mijn leven ook te groeien. En niet alleen ik zag het, de mensen rondom mij zagen het ook, omdat de uitstraling begon te veranderen. Mijn manier van zijn begon te veranderen. Ik werd positiever als persoon. Ik was iemand heel negatief, die altijd aan het klagen was, klagen over het leven, andere mensen de schuld aan het geven vanwege de mislukkingen die ik zag. Ik had altijd een reden, een excuus om iemand de schuld te geven, terwijl het mijn fouten waren. En dit alles ontving ik in de UKGR. En in een korte tijd, mijn binnenste veranderde helemaal. Ik merkte op dat binnen in mij was geen ruimte meer van onzekerheid. Er was geen ruimte meer om te denken, je leven zou nooit iets worden. Ik begon juist zin te krijgen in het leven. Ik begon mijn studies weer op te pakken. Ik begon weer naar school te gaan. In een aantal jaren heb ik ook volgens het schema, volgens de richtlijnen van school, heb ik gewoon mijn studie kunnen afronden. Ik heb mijn diploma behaald. Ik begon een goede band te krijgen met mijn ouders, een goede band te krijgen met mijn andere familieleden. Ik merkte op dat het belangrijkste binnen in mij was rust. Ik merkte echt dat ik vrede had ontdekt die ik nooit had gevonden in het uitgaan of in de drugs of in de alcohol of in alles dat ik aan het zoeken was. Wat ik ontving in de UKGR was de echte innerlijke vrede die God zelf aan mij heeft gegeven. Ik begon mijn studies af te ronden, ik haalde mijn diploma. Ik begon met werken, ik had een goede baan. Ik werkte in de administratie. Ik begon een goed salaris te verdienen. En mijn leven in een korte periode kreeg een hele omkeer van 180 graden, kan ik zeggen. Tot en met vandaag de dag. Ik heb nog steeds dezelfde vrede. Ik heb nog steeds hetzelfde geluk in mij. Dezelfde blijdschap in mij. En dit is iets dat niemand van mij kan wegnemen. Omdat wat ik heb gevonden, heeft God zelf gegeven aan mij. Het kwam niet van de mensen, maar God zelf gaf het aan mij. Omdat binnen in mij was echt een wens om te veranderen van leven. Om echt te willen begrijpen wat het leven inhoudt. En vanwege deze eerlijke wens die ik had in mij, heb ik het kunnen vinden. En vandaag de dag ben ik gelukkig. Ik heb rust, ik heb vrede. Ik loop niet meer met verslavingen. Ik loop niet met angsten. Ik loop niet met
redenen van waarom leef ik, waarom besta ik, waarom gaat mijn leven zo. Nee, vandaag de dag begrijp ik dat al het goede dat ik doe, zou goede resultaten voortbrengen. En alles dat ik fout doe, zou verkeerde resultaten voortbrengen. Maar één ding heb ik in mij. Ondanks dat we fouten maken, ondanks dat we niet perfect zijn, ik heb vrede, ik heb blijdschap. En dit binnenin mij kan niemand van mij stelen. Vandaag de dag heb ik hoop op het leven, ik heb plezier in het leven, ik heb zin om elke dag te leven en zelfs meer te leven. En ik kan echt zeggen dat ik vandaag de dag gelukkig ben.